Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit Psalm 109 vers 30. Ik zal de Heer met luider stem loven, ik zal hem lofzingen te midden van velen. En het leerwoord komt uit Lucas 13 vers 13. Jezus legde de verkromde vrouw de handen op, en terstond richtte zij zich op en zij verheerlijkte God. Een gezegende dag toegewenst.